Hey, good morning. Good morning, wat is het? We zijn nu bij het nächste potje gekomen van de Kathechisem, den derde kapitel. Ja, kijk maar, ik sta nog maar goed opgestaan. Mijn haar zijn nog een beetje verwilderd, maar dat is oké. Right? Zo dat het. En wanneer de haar zo verwilderd zijn, ik weet niet hoe ging dat, maar dit worsten, als weer de worst komt, dat is niet genoeg. En dan moet ik werkelijk boeden dat de haar rauf kan. But yeah, hey, ik ben A. Peters. En ik ga wat in het derde kapitel. En ik weet niet, hoeveel vrouwen hier worden zijn, maar ik geloof ik wel, ik heb een Schuss gekregen. Ik kijk hier een beetje aan. En ja, dit waar we moeten in 2 delen doen. Ik geloof dat is wat we doen. De eerste afdeling. Oder de eerste 8 vrouwen en dan weer met de nächste. Ja. So ja, ik ben van St. Thomas, Ontario, Canada. Nu zijn we hier. Ik kom van Mexico. Ik ben mal in Zacatecas geboren. En dan, wanneer ik 5 jaar weer, zijn mijn ouderen 3 naar Durango getrokken. Die komen originally van Durango her, maar ik ben van Zacatecas. So ik ben niet in Durango. En ik weet niet wat de naam van Zacatecas zijn. La Undasha? Yeah, I don't know. But yeah, hey, vandaag, ik had een Kathechisem hier op Plautdietsche. Ik was de eerste 8 vrouwen waar het doorgaan van een derde kapitel. So, wenn jullie kijken kan, daar. En, ja, ik weer go. Ik heb hier nog een koffie. Ja, dat kan maar. Beter in even draaien. Daar. En, mij valt dat bij, ik wil hier schon een beetje drinken. Dat smaakt zijn. En mij valt erbij, ik wil aanvangen met een gebed hier. Oder ja, mij valt am button. En einfach je gebed over onkruiden, onroepen den himmlische Vader, amen. Himmlische Vader, in namen Jezus, dankzij voor die liefde, voor die barmhartigheid, dankzij voor het kreuz. En wat je gedaan hast, dat we kunnen een dag met die zijn. Dankzij dat die hast, dat op die genomen. Wofür wir keiner können verbetun, aber die hast du betont am Kreuz. Dankzij voor de Gott, voor het eeuwige leven. Dankzij in namen Jezus. En we beten dat die ons leiden en führen, zoals we wel in deze nächste part durchgaan, te dienen ihr. Amen. So, dan de eerste vrouw hier uit den derde kapitel van den Kathechisem op Plautdietsche. Ja, hadden jullie oren dat gehoord? Begrijpen jullie oren dat? Want dat dacht ik zijn. Plautdietsche, niet Hochdietsch. Ja. Zodat de eerste, dit part hier, de derde kapitel, als van wo dacht den dreienigen Gott alles erschaffen worden. As. So de eerste vrouw is, wo dacht heeft Gott, der har alles erschaffen. Hij heeft alles erschaffen durch Jesus Christus, durch dem hij ook de Welt gemaakt heeft. So Gott heeft alles gemaakt durch Jesus Christus. Wow. Heeft de Heilige Geist ook metgewerkt in de Schöpfung? Ja. De Himmel is durch den Herrn zijn woord gemaakt en on all zijn Heer durch dem Geist von zijn Müll. So, de Heilige Geist is ook dabei was met de arbeid van de ganze Schöpfung. Wow. En hoeveel deel heeft God alles erschaffen? En 6 deel heeft God de Herr, dem Himmel, de Erde en alles erschaffen. Om 7e dag reef hij en deed den dag zegenen en helgen. So, du zal ik zeggen, heeft Israël een dag te werk wurde so naar pot holen en den Sabbat. Und zinnend, den 7e dag in de werk. Want je nog je kalenders kijken dan, dat is de 7e dag, dat is de zinnend. De eerste dag in de werk is zondag werkelijk zo. Dat is interessant, check maar nog je kalenders.
En dan de nächste part hier. Aber ich glaube, ich war hier breken, während das später so, dat braucht ein bisschen Zeit und ich war ein bisschen Introduction. So ich war hier opbreken. Gottes Frieden, aber nächstes Mal. Und dann gehen wir wieder mit der vierte Frau, von wo der Mensch erschaffen wird. Gottes Frieden, mutig für euch.